Ja, we kunnen even meekijken bij Demi Vollering, die hier als eerste over de finish is gekomen. En wat een euforie, wat een blijdschap is er na die 7 dagen dus waarin ze wist, hier moet het vandaag gaan gebeuren. De 17 kilometer op de Tourmalet. We beginnen er samen aan. U ziet Kim Langeslag met de microfoon van L1. Demi bedankt haar ploegleider, haar ploeggenoten. We luisteren even mee. En dan zou rond dit tijdstip ook Nieuwe Doma uiteindelijk over de finish moeten komen. Die dus met een minuutje achterstand ongeveer hier op de Tourmalet de eindstreep haalt. Maar graag kijken we mee naar Demi Vollering. Die dus een unieke prestatie levert vandaag. Die vorig jaar nog het hoofd moest buigen voor Annemiek van Vleuten. Die in de Vuelta beter leek. Die in de laatste etappe ook veel beter was dan Annemiek van Vleuten. Maar uiteindelijk die achterstand nooit wist te compenseren. Zij krijgt haar grote revanche op dit moment. En als ze aan de laatste momenten terugdenkt, dan weet zij dat dit de grootste triomf is, Ramon, uit haar wielerloopbaan tot nu toe. Ja, ik moet eigenlijk denken aan de uitdrukking, de koning is dood, leven de koning. Het is echt een troonwisseling wat we hier op de Tourmalet zien. Ja, Demi Vollering neemt nu echt definitief, vind ik, het stokje over van Annemiek van Vleuten. Ja, en Annemiek van Vleuten natuurlijk fantastisch dat zij met 40 jaar nog altijd deze dame zo moeilijk heeft kunnen maken. Dominant in de Vuelta, dominant in de Giro, die rondes wint ze ook allebei. Maar Demi Vollering dus degene die ook de Tour de France vrijwel zeker gaat winnen. Morgen nog een tijdrit van 22 kilometer. Ja, daar zit 1 kleine beklimming in, maar het lijkt niet alsof daar het grote verschil uiteindelijk nog een keer gecompenseerd kan worden. Terwijl we meekijken met Demi Vollering en dit geweldig mooie beelden zijn. Ja, je kunt niet zo snel een ploeggenoot in de armen vallen, want die zijn er gewoon nog voorlopig niet. U ziet de beelden van cameraman Tom Reiners en verslaggever Kim Langeslag die boven op de Tourmalet staan. Die ons laten meegenieten van dit mooiste moment in het vrouwenwielrennen van dit jaar. En Demi Vollering benieuwd waar Kopecky blijft. De dame in de gele trui. Ja, je ziet de opluchting hier hè, bij Demi. Het is echt fantastisch. Ja, Demi is volgens mij ook wel iemand die dat dan ook graag wil delen, meteen. Maar ja, het is nog even wachten. Kopecky trouwens, die natuurlijk wel met al die dagen in het geel ook een geweldige Tour doormaakt. Waarvan nog even de gedachte was, misschien is die kleine minuut wel voldoende om de Tour triomf te halen. Maar zo gauw op de Tourmalet waren, was het wel vrij snel duidelijk dat Vollering, Nieuwe Doma en ook Van Vleuten een klasse apart waren. Maar Demi Vollering hier, die dus meekijkt en terugkijkt en lang moet wachten tot er iemand uit de mist verschijnt. Het is ook alweer opvallend als je ziet hoe fris zo iemand toch alweer daar staat en hoe ze dan nu op Lotte Kopecky Hier komt Kopecky. En dan krijgen we een mooie omhelzing. We luisteren even mee. Ik heb uit. En een geweldige triomf natuurlijk. Geweldige beelden vanaf de flanken van de Tourmalet in de mist. Waar Lotte Kopecky zich uit de naad heeft gereden voor Demi Vollering. Waar ze uiteindelijk nog besloten om samen met een groep van 10 de achtervolging op Nieuwe Doma in te zetten. Die op dat moment was ontsnapt. Dat minuutje race snel dicht. En Kopecky dus kan met opgeheven hoofd haar gele trui overdragen aan de dame. Waarvan altijd de gedachte was dat zij op zondag met de gele trui zou moeten staan. Mooie beelden dus voor SD Worx. De ploeg met de licentie uit Maastricht. En Demi Vollering, hoe ver is ze gekomen? Vanaf Park Hotel, waar ze de Volta Limburg Classic won. Waar we al leerden dat ze kon klimmen, hier in de Limburgse heuvels. Nu de allerbeste op die iconische klim van de Tourmalet. Demi zijn... Quinty, zijn emotionele beelden eigenlijk ook, hè? Je voelt... Ja. Je ziet de opluchting. Je voelt en je ziet de opluchting bij Demi, maar je ziet ook de opluchting bij het gehele team en bij Lotte. Ja, zoals we al zeiden deze week, daar zit zo'n druk op dit team. En als je dan zo'n opluchting kunt hebben en dan zo, in dit geval waarschijnlijk de Tour kunt winnen. Ja, dat is eigenlijk het mooiste geschenk wat zij zich had kunnen geven nu op dit moment. Dat is echt een droom.